Rennen. Ik denk, en die doet het ook echt, die kan binnen met de zin. Ja, zie je wel. Dit moet gefilmd worden. Zie je. Die slaapt nou even. Hij zoekt de straat weer. Hij heeft hem. Je vertelt tegen jou dat dit je neef is, hè? Morgen op YouTube. Jasper, die moet tegen iemand zeggen dat dat jouw familie is. De familie is van je. De dierenfamilie. Ze moet naar het dierentuin gebracht worden. Ja, want ze zijn naar de dierentuin gebracht. Kijk, nou toch die hond. Nou is gewoon gebruiken. Ja, die hond is ook goed. Toch wat anders dan dingen, Jan, wat jij hebt. Maak je gelijk een foto? Is wel duidelijk, hoor. Morgen gaat het 100 frank tijd. Oh nee, ik ga niet.